Dit weer met 50 jaar besteden, Ja, net? je zei dacht in deze foto maken krijg moeten worden. Ik weet nou wel, maar dat 50 jaar besteden, toen gaan we 2 dagen op hier geweest. Nou, dat kan ik hem wel, net. Nou, en ik kan mij die nog herinneren, want het vrede nachts 4 graden dat we er in dat hok slipten. Kiet skipak om. Doe je skipak hoor en door stiers te sliepen. Ja, maar Prachtig geloof, ja, dat prachtig zie je. geloof, mama. Wij binnen dus eigenlijk al een paar hier een sliepende vereniging, omdat wij vanaf 2015 het land net meer in mij om Lipwijken mee te nemen. En de vooruitgaande dat 1923 de eerste beginselen van een ijsjekersclub daar waren, dan zullen we dat op 12 april dit jaar exact 100 jaar waren. En dat leek ons wel een mooi moment. Om te zeggen van Het is mooi geweest. Sloes. Nee, daar zitten 4 mannen in. Dat ben je nou zeker wel. Dan mochten het ijsziekje in heel Friesland. En we gingen maar 6 uur voort en dan moesten de jongens samen weer in het café wezen. Daar kregen we een meal warm eten. En het meeste vond ik altijd, en nou, maar we de aaibakjes opheljen. Ja, die mochten vanaf het moment dat het 's middags bij de kroeg kwam, moesten de aaibakjes in de auto blowen. Pas op het moment dat we naar de Ietsheel gingen, Dan waren de aaibakjes. En dan waren er natuurlijk ploegen bij om de rommel wat te vernukken. die in de 5, 6 aaibakjes en weer dan draaien. Dat zie je net een A1 bewijs spreken, maar dat kost aan de boetenkant net zeggen. Nou, Maar het weer vooral veel ijsziekje. Een andere ploeg te toek aanwijzen. ja. Dat weer de hele club. En je won op een beker als op het skilsteen zelfs. Hè? Oh, dit wie ik al maar de ploeg, juist dat. Ja, Zo, ja. dat. Zo, hier, 11 april 1983. Alle postmas hebben ze. Ja, toen gingen we beide liggen vol. Ja. Ja. Er viert mij één verhaal, viert mij nooit weer. Ik had van u gehoord, dat zal in de notulen staan, maar dan waren ik altijd sap zingen. Ja. En bij die boer, daar schaarde ik wel eens wat een hoentje om. En men dacht dat elke ijsieker al binnen weer, dat het hoentje dat kreeg de bonken van een sap. Maar toen bleek er achteraan een meisje. Nog twee. We hebben rond te komen uit het land. Toen had het bonkje met het hoentje de bek weer op mij in de pan sap terug. Ze hebben al even aangespeeld, ja? Ze hebben al even aangespeeld. Het kennen Ze wist wat het is. We winnen een ijsiekersclub. En in die jaren dat we net meer op een paard mochten, hadden we het er in het begin wel eens over gewoon. Nou ja, kunnen we dan ook wat oors bedenken? Nou ja, een reisje met een boot naar Medemblik en Enkhuizen. Het had niks met ijsziekje nu te staan. Dus de morgenste dan alleen ik wel, die zitten daar heel dan net op de wacht. Die hier er niet het belang bij. Dus Dit weer belangrijk. De ijsjekersclub. we hadden op een gegeven moment ik maar zijn van, nou ja, dan Sloes. sloes.